Ik heb bijvoorbeeld bloemen waarmee je zegt, wat ben je toch uniek. Zoals jij is er maar één. Maar ik heb ook kus me alsjeblieftjes, plaag me nietjes, klaag me nietjes. Vooral bij kinderen in terecht, zodat ze hun kamer niet hoeven op te ruimen als ze die aan hun moeder geven, het klaag me nietje. Nou, het is best een mooi evenement. Ik vind het leuk dat er altijd iets georganiseerd wordt in Oostburg en ze hebben prachtig weer. Dus dat is helemaal leuk. Wij zorgen eigenlijk dat de kinderen samen collectief een creatief kunstwerk kunnen maken. Dus we zijn eigenlijk een bloemenveld aan het maken en een paaskunstwerk samen. Nou, dit is circus en je kunt hier van alles zelf uitproberen. Je kunt zelf de artiest in jezelf terugvinden. Dit was onze eerste optreden van de modeshow. Schrijf maar door. Degene die bij u past, wat ben je toch uniek, zoals jij is er maar één.